Zo. Nieuwe voer is binnen. Nu eens even kijken of ze het lusten. Nou, ze hebben er geen problemen mee, zo te zien. En meteen is al het effect van het voer te zien. De ene helft gaat naar boven. En de andere helft van de vissen haalt het van de bodem. Dat is het grote voordeel van de Kumaka floating sinking.